Syndroom van Asperger verwijst naar de Oostenrijkse psychiater en kinderarts Hans Asperger, die hier in 1944 een proefschrift over schreef. In dit proefschrift noemde hij zijn patiënten kleine professors vanwege hun intense belangstellingen en formele taalgebruik. Autisme en dans, of dat goed samengaat, is eigenlijk een hele rare vraag, want mensen en dans, dat gaat heel goed samen. Dus voor zover ik weet zijn mensen met autisme ook mensen. Dus in principe gaat het goed samen. Mensen houden van dans. Niet iedereen durft te dansen. Niet iedereen voelt zichzelf geschikt om te dansen. Maar ik denk dat het heel goed samen gaat. Ik heb ook wel het idee dat dans een heel goed kunstmiddel is om met mensen met autisme te werken. En dat zit hem op, naar mijn idee, vooral op het vlak dat dans een abstracte taal is die niet aan letterlijke woorden verbonden zit. Dat het heel veel ruimte biedt om abstracties te vertalen. En dat je niet aan concrete doelen per se vastzit. Smell or physical contact. Nervous tics. Perfectionistic. Very intense stereotype kind of interests. Preoccupied. En dan heb ik dus ook dans als een middel waarbij je jezelf uit, waarbij je jezelf ook mag zijn. Ik heb niet per se over het leren van bijvoorbeeld danspasjes of danscombinaties. En in mijn ervaring is het werken met dansers die een bepaalde vorm van autisme hebben eigenlijk een hele goede match. En ik denk een heel fijn expressiemiddel.